Klaar mee een boekje over. Ja, ik stuur het door. Komt het helemaal voor elkaar. Ja? Voor dat, hè? Ja, tot de dienst. Ja, nou dan zal ik eventjes zien terug waar je leveren is, zodat je dan daar het hulpmiddelencentrum. Oké. Want dan zo'n... oké. Nou, dan zo'n je wel contact opnemen kennen mij het hulpmiddelencentrum. En dat om een afspraak te maken wanneer dat hun hem weer ophelden. Dus... Zwargverzekerder te Friesland in 2015. Midden in Ljouwert, mijn callcenter en riedende zwaargewinkels. Een modern bedrijf. Ja, het is alweer letter voor letter. Maar ja, ja, dat went en zoeks. Poortman van de Gediek is reuma-patiënt en al 34 keer opereert. Te beginnen knibbel links, rechts, de eerste drinkkamer. Dat is heel goed gaan. Die zit er ik nog steeds uit in. Hij is al een keer gereviseerd. De knibbel links, die had 11 keer op hem best. Jarmtakken rechts, maar jarmtakken links. Daar had al 2 keer in zitten. Hij had 2 keer een weddenbacterie bij. En die heb ik verleden dier, hij kan met definitief uithalen. Hij komt er ik net weer in. Nee. Dus en nu dus de nekken ben ik 2 keer aan geopereerd. En die hebben ze dus nu die ijs helemaal dus vastzetten. En want ik heb een incomplete dwarsleuze. Een lippen vol pine en skoften in het ziekenhuis. Een soort ellende dus, maar het is wel regelen. Elke nien krijgt zwarg als dat nodig is. Hoe oors zich de vrouw eruit in 1815? Napoleon waard voorgoed verslaan. Dit is de slag bij Waterloo. En Willem I waard in dat hier de eerste koning van Nederland. Het is ook het jaar van de oprichting van Recht door Zee, een officiële rechtsverganger van de Friesland in 1815. Toen zetten notabelen de handtekens hier eerder aan het Zwitsers waldje in Ljouwert. Ja, Zwitsers waldje. Nou, hier is het dus allemaal ooit begonnen met Recht door Zee in 1815. Hier moet dus ergens het kantoor hebben gestaan. Geen nummer bekend? Nee, geen nummer bekend. Ik weet het niet, maar wel midden in de stad. Het wie het eerste fonds in Friesland. Roenom in de provincie ontstieren in de 19e eeuw fondsen die tot 1990 al hier opgingen binnen in het provinciale ziekenfonds de Friesland. Recent in 2011 weer de laatste fusie met een van de grootste partijen in Nederland, Achmea. Het doel van het fonds van Doel en de zwaarverzekerder van Nou is net volle oors. Mensen worden ziek en moeten geholpen worden. Dat kan behoorlijk in de papieren rennen en daarom binnen we verzekeren. Vanuit het solidariteitsbeginsel. We betalen je al je premie of we nou ziek binnen of net. En van al dat geld wordt de zwaar betalen. Als je zou omsjug in de tijd, is er een soort verloren, met name de laatste 100 jaar. In het begin van de 20e eeuw werd nog kleren barrière in Friesland. De gezin wienen grut, er weer geen wetter en geen riool. Er wienen dan ook al je ziektes, zoals de tering, tyfus en cholera. Deze foto is maken op een lemmer in Jochentje-Jochen. Er binnen barakken vanwege de uitbraak van vlektyfus. Vanwege het besmettingsgevaar worden ze hier onderbracht. Er wienen geen medicijn, dus mensen die het zo'n ziekte krijgen, die moesten hopen dat ze sterker nog wienen om te overleven.
Daar kwam in 1918, vlak na de Eerste Wereldoorlog, nog eens de Spaanse griep oerhinnen. De Ljouwter stierde vol mee. Squallen gingen het dicht en het hier bier libben lag stil. De commercie sprong er echt al handig op in. Echte medicijn die wien er net. En de abdijsiroop holp net. In Friesland gingen er meer dan 1000 mensen dier, hoe de hele wereld 10 miljoen. Helma Erkelens is historicus en die onderzoekt naar de geschiedenis van Friesland. Armoede lag altijd op de loer. Als je had voor de echte armen die helemaal niks hadden, was er wel een armenzorg, was sociaal vangnet. En dan heb je het over voedselhulp, kledinghulp. Ze konden naar het armenhuis. Maar ja, er waren natuurlijk ook gewoon de schoolmeester en de bakker en de slager en de timmerman en de schipper. En die hadden best een beetje inkomen. Maar als je ziek werd, dan had je geen geld en geen eten. En een oude sok met spaargeld was gewoon heel gauw leeg. Dus hadden mensen behoefte om een soort inkomensondersteuning. En die oudste fondsen, ook de Friese fondsen, waren eigenlijk wat wij nu broodfondsen noemen. Ze betaalden niet zozeer de doktersrekening in het begin, maar gaven gewoon geld voor inkomen. En daar kon je dan de doktersrekening van betalen. En ze betaalden ook de begrafeniskosten. Bart Maarts is huisdokter op een gediek en heeft met een aantal collega's een gezamenlijke praktijk. Zijn pakers en oerpakers winnen ik medici. Als ik dan over de generatie van mijn opa's kijk. Eén was huisarts in Alkmaar vanaf 1920. En de ander was huisarts in Genemuiden vanaf 1932. En ja, ik vraag, wat deed die huisarts nou? Nou, die deed 's morgens spreekuur, zoals wij dat ook deden. En daarna ging hij op zijn fiets het dorp in. En ging hij overal allerlei mensen langs. Ik dacht, wat ging hij dan doen? Ja, hij had in die tijd natuurlijk allerlei ziektes als tyfus en tuberculose. Waarbij mensen soms maanden, soms wel een jaar in bed moesten liggen om daarvan te herstellen. Dus een taak van de dokter was ook om die mensen te bezoeken en om de familie moed in te spreken en om de familie bij te staan met adviezen. Terwijl je eigenlijk als dokter ongelooflijk weinig kon doen. Ik denk dat dit, ja, ik heb er geen, ik denk 1920 zo zal het geweest zijn, 1915, die tijd verwacht ik. Bijzonder was natuurlijk dat er een lamp was, dat je licht had, want realiseer in die tijd dat ook veel mensen, het was een arme tijd vaak, hè, de mensen die sliepen met 12 kinderen op zolder, hadden vaak geen licht, hadden geen stromend water. Dus dit was natuurlijk een moderne tijd, maar ik zie hier een fonteintje met een afvoer en een lamp en daar nog een lamp en een soort belletje. Dus allemaal, en boeken, een kast met boeken, met een gordijntje ervoor, dat waarschijnlijk voor de foto even opengemaakt, zodat je kon zien dat hij veel kennis had. Er bestond geen ziekenfondswet die verplichtte dat mensen onder een bepaald inkomen verzekerd waren. Dus een fonds keek of je gezond was. En er werden ook wel mensen afgewezen. En dat was natuurlijk wel een probleem, want daardoor had je chronisch zieken en gehandicapten, die waren moeilijk verzekerbaar. En rond 1900 was het al wat gebruikelijker in Nederland dat er ziekenfondsen waren. En de politiek zag dan ook wel van, in Den Haag dus zag men ook wel van, ja, maar we zitten wel met een flinke groep mensen die niet een vrijwillige verzekering kunnen afsluiten, die dan toch weer in de armenzorg terechtkomen. Dus vanaf ongeveer 1910 heeft men geprobeerd in Den Haag om een zorgverzekeringswet, nee, dat zeg ik, dat is een moderne woord, maar een ziekenfondswet op te richten. Maar door allemaal politieke tegenstellingen en zo lukte dat maar niet. En dat is pas in 1941 gelukt, tijdens de Duitse bezetting. Er verloren dus 2 wezenlijke zaken tijdens de Tweede Wereldoorlog. De invoering van de ziekenfondswet en de uitvinding van de penicilline. Antibiotica zijn natuurlijk pas eigenlijk vanaf in de Tweede Wereldoorlog ontdekt. En pas begin jaren 60 wat zeg maar breder verkrijgbaar geworden. Toen had je de eerste sulfonamides en penicillines die dan beschikbaar waren voor gewone patiënten. En daarna heeft het de vlucht genomen. Er is in die 25 jaar na de oorlog heel wat gebeurd.
vooral gebouwd. En als er dan iets groots gebouwd moest worden, dan begon dat vaak met een officiële eerste paal. De industrie bereikte nieuwe hoogten met de silo's van Koopmansmeelfabrieken. De KAF doet daar niet voor onder. De coöperatieve condensfabriek Friesland bouwde onder meer een hoog kantoorgebouw. De VSF nu Philips werd de grootste nieuwe industrie van de stad. Het is de tijd van de wederopbouw. Door het ziekenfondsbesluit in de oorlog verloor het alles van de bestaande fondsen. De oerhiet krijgt het van het sezen en de fondsen die moeten uitvieren. Het tal ziekenfondsverzekerden groeit enorm en mensen met een hoger inkomen kunnen haar particulier verzekeren. In de jaren 50 komt de saneerde ziekenfondsboren nog bij de dwarrenlans om het geld op te hellen. In 2015 geen boren meer. We hebben tussen alle jaar telefoon en internet. Maar ook nou hebben mensen nog heel iets verlet van persoonlijk contact. Ja, er zijn altijd een heel soort mensen die kiezen voor het persoonlijke gesprek. Ja? Ja, dat is wel... er zijn heel veel ouderen en die hadden dat af. Die internetten net en die hebben wat moeite met de telefoon. Dat komt sowieso een heel groot voor. En het is, ik zei van de telefoon, wat je zo uitlezen, dat is face-to-face is dat vaak iets makkelijker. En het gaat ook heel vaak over financiën en ja, dan en betalingsregelingen. Er zijn heel veel meer mensen die kennen de eindjes net aan, maar krijgen in de maanden. Dus dat, en dan moet er wat betaald worden. Nou, en dat komt ook een heel soort voor. Dus het zijn gewoon een soort gesprekken. En er zijn ook altijd een hele grote mensen die hebben dan nog een declaratie voor, om oud te gaan. En dat gaat dan in de brievenbus. Dus het is best wel... en dat er dan ook nog een 20, 30 mensen binnen, dan weet je wel het aantal wat je te vinden weet. Om weer een kraampakket in te halen. Oh ja, dan heb ik weer zorgpas nodig. Ik zal even het nummer erop noteren. Dan hak je nog een hele voorraad. Zit ik hem even aan Jan op de trap? Ja, maar wel. Dan krijg ik geen ongemakken die er net wezen moeten. Nou. Ja, dankjewel. Alsjeblieft. Van de jaren 80 af wordt er al praten over een nieuwe vorm van verzekering. Dat gebeurt ook omdat de kosten van de zorg heel iets hoger worden. In deze grafiek is te zien dat in 1998 de kosten 40 miljard waren en in 2006 is dat al 20 miljard. De politiek wil de kosten beheersen en stelt in 2006 onder minister Hogevorst, die erop bezit in Friesland, de nieuwe zorgwet in. Hierdoor wordt concurrentie in de zorg mogelijk. Een particuliere zorgverzekering. Is er een die helemaal bij jou past? De ziekenfondsen worden stadig gewoon wat commerciëler, maar reclamespots moeten de particuliere klanten binnenhalen worden. 0800 1614. De optiepolis van de Friesland. Aan u de keus. Hans Veenstra, de baas van het Martini ziekenhuis in Grijns. Hij wie in 2009 de voorzitter van de Raad van Bestuur van de Friesland. Hoe zegt hij waarom op die periode? De komst van die zorgverzekeringswet in 2006 kwam voor ons eigenlijk als een godsgeschenk. Wij waren eigenlijk heel erg goed erop voorbereid, in tegenstelling tot veel andere zorgverzekeraars. En in die periode zijn we ook de snelste groeier in Nederland geweest. We hebben in die periode zijn we in een jaar met 25% gegroeid. En een van de dingen waar ik nog wel eens aan denk is dat wij in die periode, in de kerstvakantie, het zo druk was met aanvragen dat ik daar met mijn vrouw en kinderen ook in de postkamer mee hielp enveloppen te vouwen. En dat zijn wel heel dierbare herinneringen. We binnen nu haast 10 jaar later en intussen zit Veenstra als ziekenhuisdirecteur aan de andere kant. Wat is nou zijn visie op het zorgstelsel? Ik heb in de loop der jaren wel steeds meer twijfels gekregen over de effectiviteit van dit stelsel. Waarom? Nou, omdat de zorgverzekeraars hun rol als contracterende partij voor de aanbieders te veel financieel invullen en te weinig zorginhoudelijk invullen. Het houdt allemaal af van waar wij voor zijn, om mensen gewoon goed te behandelen. De bureaucratie
de verantwoordingsinformatie die zorgverzekeraars vragen, dat is echt schrikbarend toegenomen. Tuurlijk moet er controle zijn, maar en je moet er kunnen aantonen wat je doet en waarom je het doet. Vind ik prima, maar je gaat toch niet opschrijven wat niet relevant is? Ik schrijf op wat wel relevant is. En dat kan ik in een A4'tje doen en niet 40 velden via het EPD. Met 200 meetinstrumenten. Ja, dat slaat nergens op. Van der Lek vindt dat hij te volle tijd kwijt is met de administratie en aanrekenen wordt op papier. Ik had vrijdag nog een patiënt die komt hier echt helemaal krom binnen. Die belt me 's morgens op, ik sta zo krom als een hoepel. Kun je me helpen? Oké, doe ik. Kom maar, ik heb nog een plekje, ik werk wat langer door. Die mevrouw die komt en als ik dan officieel zou moeten doen, moet ik achter mijn computer gaan zitten. Dan moet ik het hele EPD invullen, intake en screening en al die velden. Dan ben ik 3 kwartier bezig. En dan zeg ik tegen die mevrouw, nou je moet eens goed luisteren, kom maar weer terug. Dat is wat tegenwoordig moet. Dat doet Bert dus niet. Betty zegt, ik ga die mevrouw helpen. En ze loopt weer redelijk recht de deur uit voor het weekend. That's it. Daar loop ik tegenaan. Ja, dat is ook te gek voor woorden. Dus wat we moeten doen met elkaar, hè, dat is niet alleen dat is de Nederlandse Bank. Dat is de zorgautoriteit. Dat is de verzekeraar. Dat is die zorgaanbieder. Dat is alles. We moeten met elkaar kijken, weer terugkijken. Wat is er redelijk en billig? Kijk, dat jij verantwoordt wat je doet, ook de fysiotherapeut. Dat vind ik normaal. En dat we een goed elektronisch patiëntendossier hebben, dat moeten we hebben. Want dat is jouw en mijn veiligheid. Want daarin, als je dat goed doet, komen er minder overdrachtsfouten voor. En die komen nog wel eens voor in dit land. Of het nog gaat over geneesmiddelen of wat dan ook. Maar ik hoor wel heel goed wat die individuele fysiotherapeut zegt. Ja, en ik hoop dat de Friesland in staat is om dat te reduceren. Die voornemens zijn er wel. Maar ook dan weer moet je met aanbieders rond de tafel om te kijken, ja, wat moeten wij? Wat moeten wij? Want wij worden ook iets geacht te doen. En wat moet jij? Daar is ook een inspectie van de gezondheidszorg. En hoe kunnen we voorkomen dat we elkaar de kop gek maken, om het zo maar te zeggen. Diane Monissen wie in 2009 de opvolger van Hans Veenstra bij de Friesland. Het wienen de beginjaren van de marktwerking. In die beginjaren, zeg maar 2006, 2007 enzovoort, is er heel erg gefocust op het woord marktwerking. En heeft het heel lang geduurd voordat dat zijn plek vond. Maar als ik erop terugkijk, we zijn nu 10 jaar verder, dan vind ik wel dat iedereen langzamerhand wel zijn rollen heeft kunnen krijgen in dat stelsel. En dat dat redelijk goed is gegaan, maar dat is een grote, een majeure verandering. En denk ik dat we wel heel eind op weg zijn gekomen. Maar ja, welk stelsel is perfect? Als ik het vergelijk met een aantal stelsel in de buitenlanden, en ik ben wel in een aantal buitenlanden geweest, dan denk ik altijd dat we onze handen op elkaar mogen wrijven en zeggen, we hebben in Nederland een heel erg goed zorgverzekeringsstelsel. Ik vind dat er van de gereguleerde marktwerking, want zo werd het genoemd, dat daar eigenlijk maar heel weinig van terecht is gekomen. De vrijheidsgraden voor partijen in de zorg om te ondernemen zijn relatief smal. Nou valt het met een groot ziekenhuis misschien nog wel mee. Hè? Wij kunnen nog wel redelijk onderhandelen met verzekeraars. Maar huisartsen, tandartsen, psychologen, fysiotherapeuten die met een praktijkje in een eentje zitten of met z'n tweeën, die hebben natuurlijk nauwelijks iets te onderhandelen. Dat is tekenen bij het kruisje. En ook dat is natuurlijk iets wat wel in toenemende mate ook boven water komt en waar moeite mee bestaat. Je ziet ook dat een groot aantal bijvoorbeeld psychologen een hoop al niet meer contracteren met zorgverzekering. Zeggen van ik kan wel iets voor u doen, maar ik moet het gewoon zelf betalen. Nou ja, dat is natuurlijk wel een beetje de bijl aan de wortel van de solidariteit. Ik krijg een contract en dan zeggen ze van nou joh, je moet tekenen bij het kruisje. En binnen 14 dagen zo niet, dan krijg je geen contract en je krijgt een lager tarief. En dan zeg ik ja hallo, ik wil wel onderhandelen. Oh, nee, niet aan de orde. Contract staat. Wat moet ik? Nou, er gaan heel veel trajecten aan vooraf, waarin gesproken wordt met of de fysiotherapeutische achterban, die zijn ook verenigd. En laten we niet flauwekul doen, die hebben gewoon een koepel en die zijn allemaal verenigd. Het is dus niet zo dat huisarts de boer uit Jubbega zelf nog kan bellen en zeggen van ik wil graag met u onderhandelen. Dat gebeurt niet.
Dat gebeurt niet, maar huisarts Jubbega uit weet ik waar vandaan. Er zijn best wel huisartsen Jubbega die ook van zich laten horen. Maar huisarts Jubbega heeft, als het goed is, zijn opvattingen wel ingebracht, zeg maar, in dat regionale of dat provinciale en dat landelijke overleg. Zo gaat het wel. Ja, je kunt daar natuurlijk heel lang over bakkeleien, maar het gekke is, zoals het geregeld is, dat wij moeten als individu, of maximaal met 2 of 3 huisartsen, mag je je dan verenigen om naar de Friesland te gaan. En de Friesland kan onmogelijk al die groepjes ontvangen en zeggen, nou, kom eens over uw contract praten. Dus het systeem wat georganiseerd is, dat werkt niet in de praktijk. Ik ben 29 hier, ja, dus we gingen 6 hier de zaak toen de ruimte bij mij omhoog kwam te zijn. Dus dat is, dat weer natuurlijk een hele trieste zaak. Ik heb, de eerste hebben we in diverse ziekenhuizen ben geweest dat ze eigenlijk geen ruimte constateren. Maar toen kwam ik dus in Leeuwarden en er zit een hele goede reumatoloog en ik zie het eigenlijk nog maar kwaad op de stoel. Hij zei, ik zie het wel, je hebt ruimte. Oh, hij zei, wat lees ik hier? Ook naar een eigen zaak. Hij zei, verkoop die maar. Want toen daar wij weer. Ik heb wel heel vaak zitten de janken van de pine. Maar toen heb ik, qua emotie heb ik natuurlijk dat ik u bedroog dat we dat kregen. En hier zei en dat we dat dus voort moesten. Ja, maar had u beleid 4 nou bij de zaak? 40 hier. En dat is gewoon dat wok vol mensen. Oh, zo. Dan kom je weer terug. Ja. Dan kan ik ze gewoon demonstreren. Maar hoe doe je het dan? Maar hier bij je achter de en dan zag maar een steekje? Ja. Oké. Ik ging mezelf ook wegprogresseerd. Ik denk, hoe maken we dat nou? Stel inderdaad, je wie een 63 West 50 jaar lien, dan hier net meer zitten, denk ik. Nee, dat weet ik eigenlijk wel zeker dat net, nee. Nou, er waren toen geen medicijnen tegen reuma. Dus die reuma die zal doorgegaan zijn. Je hebt geen medicijn om het af te remmen. Je had toen nog de operatietechnieken waren toen nog niet zo dat je gewrichten kon vervangen. Dus ik denk dat geen van de behandelingen die hij gehad heeft toen mogelijk was. En ja, als er geen collectieve verzekering was, had ook niemand het ooit kunnen betalen. Nee, want hij is die 35 keer operatie, dat heeft heel wat geld gekost natuurlijk. Nee, dat is natuurlijk een groot goed in Nederland. Dat als je zeg maar, aan het verkeerde strootje trekt, dat er toch een systeem is waarbij al die dingen mogelijk zijn zonder dat je je huis en je auto hoeft te verkopen. De kosten van specialistische zorg binnen het Joost. De ziekenhuizen in Friesland krijgen het grootste pad van het budget van de Friesland. Dik 650 miljoen euro in 2014. De ziekenhuizen moeten echt de kosten de komende tijd in de hand houden, want anders gaat het mis. En we zijn met z'n allen als dokters, maar ook als bestuurders en als zorgverzekeraar ervan overtuigd dat als we niet gaan samenwerken in Friesland, dat we dan zorg kwijt gaan raken. Hè? Friesland is natuurlijk niet heel groot. Voor heel veel ingrepen moet je tegenwoordig een minimum aantal ingrepen doen. Daar komt geen van onze 4 Friese ziekenhuizen in zijn eentje aan. Dus als we elkaar zouden bestrijden, dan zouden we met z'n allemaal die zorg kwijtraken. En die zou dan naar Groningen moeten bijvoorbeeld. Maar als we met z'n 4 samenwerken, dan hebben we wel genoeg patiënten. Dus als we elkaar gunnen dat het op 1 locatie komt, dan kan die zorg voor die Friese patiënt ook gewoon in Friesland geleverd worden. Dus we zullen de zorg anders moeten organiseren. En dat is echt mijn stokpaardje, je moet het anders organiseren. Want anders blijft het niet betaalbaar. En dat betekent dat je die hoogcomplexe zorg die ook duur is, hè, bijvoorbeeld een stokdarmkanker is een dure behandeling, en zeer specialistisch, die moet je bij elkaar brengen. En je moet zorgen dat ook zorg thuis, dicht in de buurt van de mensen, geleverd kan blijven worden. En daarom moet je die zorg anders inrichten. En als je dat op die manier doet en je maakt een behoorlijke progressie, nou, als ik dan naar Nederland kijk, dan denk ik dat dat nog wel tegenvalt. Dan vind ik dat er in Friesland behoorlijke stappen zijn gezet. Ja, dan
kan je wel iets doen met die kosten van de zorg. Dus je zult sterker nog, je zult iets moeten doen met die kosten van de zorg. De opdracht voor de komende jaren is dus dat de ziekenhuizen gaan specialiseren en dat huisartsen meer zorg opvangen dicht bij huis. Zo moeten de kosten in de komende jaren net meer hoger worden. Hey, goedemorgen Jessica. Hey, hoi. Goedemorgen. Best, kom even kijken hoe het gaat? Ja, nou kom verder. Dankjewel. De Friesland heeft dus een lange geschiedenis met een eigen positie. In Friesland is de Friesland herkenbaar en dichtbij. Maar blijft dit zo? Want zo'n 2011 valt de Friesland onder de vlaggen van het grote concern Achmea. Van Achmea vind ik het een briljante zet, maar vind ik het een hele goede zet om de Friesland over te nemen. Ik vind het vanuit de Friesland geredeneerd onnodig om je te laten overnemen door Achmea. Daar was geen reden voor, nog financieel, nog strategisch. En waarom ik het ook heel jammer vind, is dat de Friesland heeft een heel groot draagvlak in Friesland. Friesen zijn toch op dat opzicht wat anders dan veel andere inwoners van Nederland. En de betrokkenheid van de Friesen bij de Friesland wordt door de overname door Achmea uiteindelijk natuurlijk toch minder. Achmea had trouwens van oorsprong ook die baan, dus ik denk maar het verhaal van Achlem. De FBTO, de Friese Boeren- en Tuindersorganisatie, eigenlijk precies hetzelfde idee. De Friesland. Dus we zijn eerder bezig om dat te verstevigen dan dat we bezig zijn om op te gaan in een heel groot landelijk diffuus gebeuren. Dus het spijt niet zeer, maar ik ben het net met hem eens. Ik zie dat toch heel los. Als je nu kijkt naar partijen als DSW, wat eigenlijk ook nog steeds een beetje een luis in de pels is van de grote zorgverzekeraars. Die rol had de Friesland in mijn tijd ook. En die rol had de Friesland nog steeds met verve kunnen spelen. Partijen als Zorg en Zekerheid in Leiden is ook nog steeds zelfstandig. En die doen het echt heel erg goed. Er is ook veel behoefte aan een aantal regionale kleinere zorgverzekeraars die wel financieel solide zijn en die een eigen positie in de markt nemen. En ik vind het jammer dus dat de Friesland zorgverzekeraar die positie heeft opgegeven. Ja, want dan wordt er zelfs zo van, ja, maar binnen Achmea binnen we wel zelfstandig. Is dat zo? Nee, dat is niet zo. Natuurlijk is het zo dat er een aantal dingen afgesproken zijn. Ik spreek ook nog wel eens mensen, zowel van Achmea als van de Friesland. Er zijn natuurlijk wel dingen afgesproken en dus voor een aantal bepaalde tijd is dat wel gegarandeerd. Maar uiteindelijk, als je kijkt wat er met Agis gebeurd is. Agis is uiteindelijk toch wel geïncorporeerd binnen Achmea. En dat is uiteindelijk natuurlijk nu ook het lot van de Friesland. Dat kan nog een paar jaar duren, maar uiteindelijk wordt de Friesland gewoon, komt er ook Achmea op de voordeur te staan. Vanaf het moment dat we ermee begonnen zijn, wordt dat al verteld. En het mooie is nu juist correct dat het beeld heel losom is. Elke in shot hoe succesvol dit bedrijf op dit stuit opereert. Qua marktaandeel, wij krijgen de FBTO erbij. Wij worden door de Nederlandse bank als een hele grote financiële verzekeringsinstelling jongen. Wij zijn toch een kraamkamer van een aantal nieuwe ideeën. Uw eigenaar, Achmea, die zei never change a winning horse. Dus hier gaan we mee terug. Zeker tot 2020. Nou, dat hebben we er alle jaar maar mee woon. Het systeem is nu in Nederland zo, dat is eigenlijk de solidariteit die er in die jaren ook al was. Hè, met een ziekenfonds of een doktersbus waarin het dorp geld verzamelde om de gezondheidszorg te kunnen betalen. Gaat er natuurlijk om dat de mensen die het echt nodig hebben, dat die dat kunnen krijgen. Kijk, je moet er niet aan denken, nu dat je niet verzekerd zou zijn nu en je krijgt een hartinfarct en je moet naar Leeuwarden voor een stent of je krijgt kanker en je moet een langdurige chemotherapie ondergaan, ja, dan moet je je huis verkopen, je auto verkopen, alles om die behandeling te betalen. Wat we als gemeenschap moeten doen, is ervoor zorgen dat de mensen die het slecht getroffen hebben, dat die dat soort dingen dat soort behandelingen kunnen krijgen. En ja, daarvoor staat tegenover dat een hoop gezonde mensen jaarlijks een premie betalen. En eigenlijk moet je met z'n allen naar het idee toe dat je spekkoper bent als je je hele leven premie hebt betaald en nooit iets nodig hebt gehad. Dat zou het moeten zijn. Dan heb je echt geluk gehad.